Goedenavond, het is zondag 13 juni. U kijkt naar Omroep Zeeland en dit is het nieuws in Zeeland van vandaag. Vandaag werd zonkracht 8 bereikt in de provincie. En dat betekent dat je snel kan verbranden. Maar hoe snel precies? Nou, ik denk een uur. Het gaat heel kort zijn, denk ik. Denk toch al een half uur of zo, denk ik, ja. Het is nog korter. Bij een zonkracht zoals vandaag kan een onbedekte en onbeschermde huid al na 8 minuten verbranden. Voorzorgsmaatregelen zijn dus nodig. We zijn wel een beetje voorbereid. We hebben allemaal ons petje op en een zonnebrilletje en goed smeren natuurlijk. Ik raad aan om voor iedereen minstens zonnefactor 20 te nemen, want je verbrandt levend. Verbranden is niet goed voor de huid en kan op lange termijn allerlei problemen veroorzaken met huidkanker als ergste gevolg. We kunnen daarom niet voorzichtig genoeg zijn volgens dermatoloog Annemie Gallimond. Het programma van KWF is smeren, kleren, weren. Maar eigenlijk zou je moeten weren. Op het toppunt van de dag proberen er niet in te gaan liggen bakken in elk geval. En dan zou je eigenlijk moeten ook nog kleren dragen, voldoende beschermd zijn. En dan de oppervlaktes die bloot liggen gaan bijsmeren. En dat smeren moet je regelmatig doen, voldoende dik, pindakaas dik. En elke 2 uur ook nog eens. Want voorkomen blijft beter dan genezen. Altijd al in het huis van de prins willen wonen? Nu kan het. Het oude pand van het museum De Vier Ambachten in Hulst staat namelijk te koop. Een pand uit 1560 met een markante historie. Het is gebouwd voor de schout van Hulst. Later is het in katholieke handen gekomen. Is het onderdeel van een kloostercomplex geweest. Hof ter Duinen. De monniken woonden hier. En dan heeft Hamelink de belangrijkste bewoners van het pand aan de Steenstraat nog niet eens genoemd. Na de katholieken werd het veroverd door de protestanten. Onze eigen prins van Oranje die werd eigenaar van dit prachtige pand. En het is in die tijd werd het ook wel het Prinsenhuis genoemd. De prins nam het huis over tijdens de 80-jarige oorlog. Maar helemaal zonder slag of stoot ging dat niet. Nou, overgenomen niet in de zin van samen naar de notaris en elkaar een hand geven. Er is oorlog voor gevoerd en grappig is dat er in één zo'n pand, het zal tijdens de 80-jarige oorlog geweest zijn, is er nog een kogelinslag te zien. En die kogel krijg je er ook gewoon bij? Die kogel krijg je er gewoon bij. Het kost je dan misschien 5 ton, maar dan kan je wel zeggen dat je een koninklijk huis hebt gekocht. Diploma-uitreikingen zijn voor middelbare scholieren een feestje. Maar ze zijn vaak wel op suffe locaties, zoals een aula. Goeste Lyceum locatie Bergweg gaat het dit jaar helemaal anders doen. De diploma's worden uitgereikt bij een beachbar in Goes. Leerlingen zijn 15, 16, 17 jaar. Ja, goed, als het goed is gaan ze in de zomer hier ook naartoe. Ja, dat is alleen maar leuk. Hè? Dat je het echt op een leuke, spectaculaire manier het afsluit voor deze leerlingen. Want dat verdienen ze. Leerlingen hebben het afgelopen jaar gewoon een rotjaar gehad. Hè? Weinig naar school. Wij doen normale leuke activiteiten. Nou, dat kon allemaal niet. Daarna hebben we gekeken van, nou, wat kunnen we doen hè? Op een leuke manier, een veilige manier. Corona speelt ook hierbij een rol. Want een openlucht beachbar is veiliger dan een afgesloten aula in een schoolgebouw. In juli gaan we ervan uit dat de veiligheid, hè, wat wij voorop stellen, dusdanig kan. En ook een stuk veiliger is als je het buiten gaat doen. Ja, binnen in de aula is het natuurlijk binnen en kan je niet heel veel mensen kwijt. Hier kunnen we wel veel mensen kwijt op een veilige manier, op 1,5 meter afstand. Dus dat zijn wel de grootste voordelen. Inmiddels hebben meerdere scholen uit het voortgezet en hoger onderwijs aangegeven hun diploma-uitreiking hier te willen vieren. De uitreikingen zijn in de eerste helft van juli. Stoomtrein Goes-Borselen rijdt weer. Door versoepelingen van de regels reed de stoomlok vandaag na 9 maanden weer met passagiers. Ja, dat is wel heel erg leuk. Je kunt mensen weer een ritje aanbieden, iets leuks. Hè. Vooral nu de warmte begint, dat ze toch even leuk erop uit kunnen. Er zijn nog wel maatregelen. Conducteurs lopen niet door de trein om kaartjes te knippen en families boeken hun eigen coupé. De stichting heeft vertrouwen in de zomer. We hebben vorig jaar natuurlijk best wel veel ingeleverd. We hebben best een aardig zomerseizoen gehad, maar het voorseizoen, het naseizoen, verhuur van extra treinen aan privégroepen, evenementen, allemaal vervallen natuurlijk. Dus het heeft een vermogen gekost. Toch ziet Goes-Borselen de zomer positief tegemoet, want mensen willen weer op pad. De trein van vanmorgen zat zo goed als vol. Ja, dat enthousiasme is er weer, want eigenlijk al voordat we reclame begonnen te maken, waren de eerste boekingen al binnen.
Vanavond begint het Nederlands elftal tegen Oekraïne aan het Europees kampioenschap. Jan Baart heeft er lang naar uitgekeken om Oranje weer te kunnen aanmoedigen op een eindtoernooi. De superfan uit Goes bezocht al meer dan 200 interlands. En zo'n EK, dat heeft toch iets magisch. Ik voel het wel van binnen dat het gaat kriebelen, ja. Je doet het nu niet om je te kwalificeren of een vriendschappelijke wedstrijd. Hier gaat het om. Hier kan je kampioen worden. Dus dat voel je ook in het stadion. Vanwege corona zijn er maar 16.000 toeschouwers welkom in de Johan Cruijff Arena. Gelukkig kregen trouwe fans voorrang bij het kopen van kaarten. Want het hele proces was dit jaar extra ingewikkeld. Voor mij als 70-jarige is dat best een beetje ingewikkeld. Je begint dan met je testen die je moet plannen. Dan moet je via de UEFA, dat is meestal in Engelse taal. Dan krijg je je kaartjes op je telefoon. Oh ja, hoe moet ik die downloaden? En ja, ga zo maar door. Dus het is wel moeilijker voor mij. Maar als de bal eenmaal rolt, zal ook bij Jan de Oranjekoorts snel stijgen. De superfan was er al bij in 1988 toen we Europees kampioen werden. En dat ziet hij dit EK niet gebeuren. Ik heb al een kleine hoop dat we tot de halve finale komen. Zou ik al een behoorlijke prestatie vinden. Maar ik ga nou niet roepen inderdaad dat we kampioen worden. Dat heb ik al jaren gedaan, maar dit toernooi niet. Er wordt vanavond om 9 uur afgetrapt tegen Oekraïne. De andere tegenstanders van Oranje in de pool zijn Noord-Macedonië en Oostenrijk. Het was vandaag vanaf het begin van de dag al helder en dat hebben we te danken aan een hoge drukgebied. Dit is bijvoorbeeld de blik over het strand in de ochtend bij Vrouwenpolder. En ook in Goes was het een prima begin van de dag met een onbewolkte lucht. En dat betekende dus dat veel mensen de verkoeling gingen opzoeken en in de loop van de dag even naar het strand gingen voor een verfrissende duik. Vanavond en vannacht blijft het helder en we hebben minimumtemperaturen tussen 12 en 16 graden. En morgen hebben we ook opnieuw een vrij zonnige tot zonnige dag met weinig bewolking en alleen in de middag af en toe wat hoge wolkensluiers. Het wordt morgen 20 tot 26 graden bij een wind die in de loop van de dag matig wordt uit het noordwesten. De komende dagen houden we nog even dit zomers weer en het wordt ook nog tropisch op woensdag met maximumtemperaturen van 30 graden. En dit wordt gevolgd door enkele onweersbuien op donderdag. En tot zover het weerbericht en ook het korte tv-nieuws van deze zondag. Zometeen onder meer nog Regionet. Nog een hele mooie zondagavond en graag tot morgen.